Lekker een broodje voor de dames en heren. Het is vandaag 6 juni en de laatste zondag in het nest gezamenlijk is dus een feit. Lekker, hè? We hebben de beentjes erin gezet. Er liggen ze al in te slapen, lekker. Lekker, hè? Al dat gekremmel en gekraak. Als tussendoortje voor het grote eten weer wat om 3 uur gaat plaatsvinden. Bij Lekkerman.com zijn tv's altijd al aangeprijsd, maar speciaal voor het WK doen we daar nog iets. Lekker, hè? Ja, is lekker zo'n broodje, hè?